in life. Yes. Okay, welcome everyone. The Google for Education Certified Innovator webinar is about to begin. Thank you so much for joining us. My name is Wendy Gorton. I work on the Google for Education Certified Innovator team. And I'm going to hand it over to the lovely Frank to moderate our webinar today. Hey Frank, how's it going? Okay, hi Wendy. En hoi allemaal. Leuk jullie te zien. En ik zie inderdaad in de chat al een aantal mensen die al hoi zeggen. Dus voel je vrij dat vooral te doen. Ik ga jullie meenemen dadelijk samen met de mensen die jullie ook zien. Al een beetje onderin in een panel. Uitleg, tips geven en waarom je zou mee moeten doen. Dus voel je dadelijk vrij om via de chat in ieder geval vast nu hoi te zeggen. Dat we een beetje een idee hebben wie er nu ook live zijn. En je hoorde net Wendy. Wendy is van Google. Google California, dus die is een eindje ver weg van ons. Maar het mooie van deze technologie is natuurlijk dat alles en iedereen dichtbij is. En ze is ook een beetje de sidekick. Dus Wendy, next slide please. En let op, de volgende dia zal gaan beginnen. Dus we zullen ook de tijd geven nu om wat mensen binnen te laten komen. Maar hiervoor zijn we nu natuurlijk bij elkaar. Om de 30 mei, 31 mei en 1 juni, oftewel de driedaagse, de unieke kans om ook een Google Certified Innovator te worden. En ja, jullie zijn natuurlijk benieuwd, jullie hebben vragen, jullie zijn waarschijnlijk al bezig of jullie twijfelen nog. Nou, vandaag de kans om die vraag te stellen. En onze taak samen met de anderen die je al een beetje ziet, om jullie te overtuigen en van antwoorden te voorzien. So Wendy, next slide please. Nou, over praten en we kijken terug, dan is het 4 jaar geleden, in 2014, daar zijn deze foto's ook van, dat de vorige mogelijkheid er was en het, ja, het, de eerste mogelijkheid überhaupt was in Nederland om Certified Innovator te worden ook. En op de foto's is het op zich wel leuk om te zien. Als je goed kijkt zie je, nou ja, weinig fysieke apparaten of Chromebooks. Het is vooral post-its en mensen die actief met elkaar in gesprek zijn over, ja, wat kunnen we doen in het onderwijs, hoe kunnen we dit transformeren. Wellicht zie je een paar bekenden, dat zou zomaar kunnen. Nou ja, een daarvan, daar kijk je nu naar. En op de foto is het degene met dat petje op, Samoa. Ja, hier gaan we meer over vertellen, want als je goed kijkt naar die foto's, dat is wat we ook die 3 dagen gaan zien en gaan doen. Dus wat je daar ziet, dat gaan we die 3 dagen doen. Oké, okay, Wendy, next slide please. Oké. Okay. Nou, zoals gezegd, we beginnen dadelijk met een introductie, dus ik zal mezelf een beetje voorstellen van, oké, ik heet Frank, maar wie is Frank precies? En dat zullen de andere mensen ook doen, die je dadelijk zal horen. En zoals gezegd, waarom moet je meedoen en hoe doe je mee? Maar voordat ik dadelijk begin, zal ik ook iemand anders laten voorstellen. Dat is Wendy, die heb je net in het begin gehoord. Maar het is ook Dan. En Dan is in principe de programmamanager van Google, die ook deze 3 dagen hier fysiek lijfelijk aanwezig zal zijn. Dat is Dan. So when we go to the next slide, Wendy, please. En dan zul je in ieder geval dit ook zien. Hè. Ik zeg, we gaan onszelf voorstellen. Maar dit is ook interessant. Ik zie in de chat, op zich wel leuk, om even naar te kijken. Ik zie Margot. Nou ja, hallo. Hoi Margot. En nou, sommigen zijn aan het klappen en aan het zwaaien. En zoals E. Davy en Jasper zie ik. En Dirk, ik zie van alles en nog wat. Misschien is het ook wel leuk om... en Joost, ik zie zelfs meerdere bekenden trouwens. Behalve hoi te zeggen, misschien is het ook wel interessant dat we een beetje weten... Nou ja, waar kom je vandaan? Dus misschien je stad, misschien ook jouw rol. Werk je in de PO, VO, MBO? Welk onderwijstype? Dat is misschien ook wel interessant voor ons om dadelijk op in te haken. Dus Joost, misschien wel leuk om te zeggen... Oh, ik ben Joost, ik werk voor Zwolle Roer. Op basisschool Neel. Dat soort dingetjes. Oké.
En ondertussen komt David ook bij een andere innovator. So next slide, please, Wendy. En zoals ik zei, van, je ziet één iemand daar niet op staan. Dus wat je eigenlijk nu ziet, dat zijn eigenlijk Nederlanders en Belgen. David, die zal zichzelf ook voorstellen dadelijk. Maar laat ik eerst het woord geven eventjes aan Dan. Dus de Google Programma Manager die 3 dagen er ook zal zijn. Dus so, Dan, can you say hi? Hi everyone, I'm Dan, Global Program Manager for the Certified Innovator Program, welcoming you all to apply and investigate this program. It's a global community of really passionate innovators who are solving challenges with technology, important challenges that are at the classroom, the school, the system level. So really, really excited to have you all here to learn more about the program. Okay. Thank you, Dan, for your introduction. Ik zal mezelf nu voorstellen. Frank Reinders, ik kom uit Schaik. 10 jaar in het basisonderwijs gewerkt. 4 jaar het hoger onderwijs, eigenlijk bij het Experium Nijmegen. En ik ben daarnaast ook al 10 jaar bezig als trainer eigenlijk, onderwijsbegeleider. En ik ga daarvoor door heel Nederland om collega's enthousiast te maken en ICT in de les te gebruiken. Ik heb in 2014 zelf meegedaan met dit Google-event. En dat was een hele ervaring. Ik was ook blij dat ik deelgenomen heb. En ik ben ook heel blij nu, 4 jaar later, dat er weer een ronde komt om meer mensen ook deze kans te geven om Certified Innovator te worden. Dat is kort. Dat ben ik even kort. Ik geef het woord denk ik aan Jan Jaap. Kun je jezelf voorstellen? Hoi, ik ben Jan Jaap, collega Frank. Nou, een aantal van ons zullen ons waarschijnlijk wel kennen van links en rechts. Ook ik heb meegedaan met DTE 2014. En ja, het was een geweldige ervaring. Die ik jullie ook allemaal gun. Dus ik hoop dat jullie na deze webinar je allemaal gaan aanmelden voor dit geweldige event. Dus stel je vragen en hopelijk krijg je al je antwoorden. Ik geef de beurt door aan Arco. Oké, Arco. Ja, hoi. Ik ben Arco. Ik ben leerkracht in groep 8 op een basisschool in Zeeland. Sinds 2010 gebruiken we toen nog Google Apps for Education, tegenwoordig G Suite for Education. In 2010 heb ik ook deelgenomen aan een Google Teacher Academy in Londen. Nou, en zoals de vorige ook al zeiden, dat was echt super inspirerend. Dus toen ze in 2014 vroegen of ik mentor wilde zijn bij het event in Amsterdam, toen heb ik daar ook volmondig ja op gezegd. Inmiddels gebruiken we ook iets van 5 jaar inmiddels ook Chromebooks in een 1-op-1 situatie in de bovenbouw. En de mogelijkheden die zijn zo gigantisch dat het voorlopig nog wel een reis blijft. Dus leuk om elkaar ook binnen deze Google Teacher Academy te gaan inspireren. Oké, dankjewel Arco voor deze introductie. Is Marcel of is David er ook al? Ja, ik ben er al. Oké. David, kun jij jezelf voorstellen dan? Ja, ik ben David. Ik ben waarschijnlijk de enige Belg. Ik ben al 12 jaar ICT-coördinator in zowel basisonderwijs als secundair onderwijs. Momenteel zijn we al denk ik een jaar of 7 jaar technologie in de kleine op een zinvolle manier. En om de leerkracht een beetje te ontplakken. Dus nu... David, je valt even weg. David, je valt heel eventjes weg. Tenminste bij mij. Dat zal misschien iets met je wifi zijn, denk ik. Zullen we naar Marcel gaan ondertussen? Marcel, ja, kun je jezelf voorstellen? Okay. Mijn naam is Marcel Ussem. Ik werk op een mbo in Noord-Holland. Dat zijn grote scholen. Dat heeft zijn eigen dynamiek. Dat kan je wel even voorstellen. Duizenden leerlingen en ook honderden docenten. Ik ben docent en ik beheer ook een aantal applicaties bij ons op school, onder andere de ELO. En daarnaast ben ik ook degene die mijn collega's inspireert en in contact brengt met ICT en daar ook het voortouw vaak in neemt. Ik ben in 2014 ook in Amsterdam uiteraard geweest. Wat ik me daar van herinner, bedacht ik me net, is dat ik van tevoren had bedacht
ook dat het wel heel technisch zou worden. Ik had allemaal al visioenen van die Google Glass die toen nog wat populairder was. En dacht, nou, we gaan allemaal futuristische dingen doen. En dat bleek niet zo te zijn. Je zag net die dia al met al die post-its erop. Dat was veel meer de insteek. En achteraf was het eigenlijk veel waardevoller als technische snufjes en interessante dingen. En ik herinner me die dagen als zeer waardevol, inspirerend, met allemaal collega's die ook net als ik proberen om door een andere bril eens naar de zaken te kijken en eens de lat eens flink hoog te leggen en eens kijken wat er dan gaat gebeuren. Is het vast? Oké. Wacht. David probeert ondertussen te komen. Mag ze even wachten, 1 seconde. Laten wij eventjes kijken. Dat is mooi, hè? Willem? Ja. Ben je nog wel verstaanbaar? Want het gaat blijken dat David zijn geluid iets aan het proberen is. Werd Marcel onderbroken, leek het wel even. Of is Marcel weer terug? Nee hoor, ik ben er nog steeds, maar... Ik viel even weg aan het einde. Ja, ik wilde alleen nog even toevoegen dat ik het woord door wilde geven aan Willem, die in de tijd mijn mentor was. Oké, duidelijk. Nou ja, Willem, dat is een mooi bruggetje dan. Ja, leuk. Nou ja, niet alleen Marcel, ook Frank had ik in mijn groep zitten. En de andere heb ik uiteraard ook getroffen in 2014 in Amsterdam. Tijdens die geweldige 2-daagse die we daar gehad hebben. En ik had de eer om naast onder andere Marco als mentor op te treden. En ja, ik kan je zeggen, als je nog een beetje twijfelt om hier aan mee te doen, grijp die kans. Want als je inderdaad uitgenodigd wordt om die 3-daagse te volgen, je gaat echt heel anders weg dan je gekomen bent. En dan niet zozeer omdat je opeens veel meer snelkoppelingen weet te vinden of trucjes in Google Suites of apps. Maar je gaat weg met een verrijking van de manier waarop je je onderwijs vorm kunt geven. En ja, dat is iets wat ik niet in 90 seconden kan uitleggen. Maar ik denk als je terugkijkt op Google naar ervaringen van andere mensen die deze training gevolgd hebben, dan krijg je toch wel een tipje van de sluier opgelicht. Oké, dankjewel allemaal en Willem ook. En de grap is wel, jullie geven bijna al antwoord van waarom ze mee zouden moeten doen, maar daar wil ik dadelijk pas verder op inzoomen. Dus maar dank voor jullie introductie en enthousiasme sowieso. Ik wil heel eventjes naar de mensen gaan die in de chat. Dat maakt het ook een beetje interactief natuurlijk, hè? En ik vraag dat niet voor niks. Maar ik heb al een aantal mensen die gezegd hebben van, een dode link in ieder geval, zegt Steven Mulder. Dat zal goed komen. Maar je ziet bijvoorbeeld Stijn Hendricks, die zegt, Stijn werkt bij SBO Venray, bovenschools ICT-coördinator en stamgroepleider, bovenbouw in Jenaplanschool De Keg. Zo zie ik Jasper, ICT-coördinator Safe Basisscholen in België. Ja. Joost, ik hoor iemand ja zeggen. Joost zie ik daar staan inderdaad binnen Stichtingsval Roer, regio Roermond. Nou leuk, Lennart zie ik hier staan, docent de Fontys Hogeschool ICT in Eindhoven, en hij zegt ook vooral stem promoten, dat is zeer interessant ook, leuk. En hallo Lennart. Margot die zegt ik volg jullie wel, maar ik ben niet in beeld. Nee, dat klopt. Dat is goed. En Marcel zegt inderdaad eronder al, het is live en er zijn nog 70 meer mensen bijna niet in beeld. Oké. Wat wel interessant is voor jullie misschien om te weten, is ik zie natuurlijk ICT-coördinatoren nu tussen staan. Het is ook absoluut voor directeuren. Hè? Dus als je... Oh, daar komt iemand tussendoor. Maar voel je vrij dat als je zegt van, goh, of beleidsmedewerkers vanuit je stichting of zo, die mogen zich ook zeker geroepen voelen om zich op te geven. En als je vragen hebt, stel ze nu ook in deze chat. Hè? Want we gaan natuurlijk wel door een presentatie heen, maar het is nu de kans. Via deze live webinar. Heb je een vraag? Typ hem hier en wij gaan de antwoord op geven. Zo goed mogelijk. En ik is David er ondertussen ook alweer. Yes. David, is je geluid weer gemaakt? Nee, ik dacht dat mijn Chromebook niet kon freezen, maar dat kan dus blijkbaar wel. Dus zo leren we elke dag. Ja, ik heb een nieuwe Chromebook nu. Oké, dan kun je jezelf nog even voorstellen, want we hebben het eigenlijk allemaal gedaan, maar jou maar half eigenlijk. Ja, dus ik ben al ICT-coördinator in het Vlaams onderwijs, al bijna 13 jaar, zowel secundair als basisonderwijs. We zijn dus ook al een zestal jaar bezig met
met G Suite, met Chromebooks. En we proberen zoveel mogelijk technologie in de klas te integreren, zonder dat de leerkracht daar veel van merkt. En op een efficiënte manier in te zetten. Ik heb ook deelgenomen aan de Teacher Academy in Amsterdam in 2014. Vond ik heel interessant, heel verruimend. En daarom dat ik zeker ook wilde meewerken aan dit event. Ja, leuk. Dankjewel, David. En je zegt precies inderdaad wat je nu doet, zeg maar. En waarom meedoen? Dat is eigenlijk, when we go to ask Wendy for the next slide, please. En dat is eigenlijk de vraag van waarom moeten we nou meedoen? We kunnen ook aan jullie een beetje vragen, wat kriebelt er bij jullie? Hè? Dat kijk ik eventjes recht in de camera en kijk ik jullie allemaal aan. Dus ik zie toevallig ook Bas en ik zie daar, ik zag Rob in één keer. Ja, inderdaad. Jan-Jaap is vlak bij jou dan blijkbaar. Dus jullie zijn op hetzelfde event. Maar als ik dan jullie zou vragen, weet je, wat kriebelt er bij jullie? Waarom willen jullie zo graag meedoen? Dus daar zou ik graag antwoord op willen hebben. Maar ik kan bijvoorbeeld ook gewoon vragen, Marcel, je hebt al een klein beetje begonnen. Je viel op het einde een beetje weg. Maar waarom moeten ze meedoen? Nou, ik denk dat de belangrijkste reden om mee te doen is om gewoon de zaken van een heel andere kant te bekijken. Door een andere bril, zeg maar. Een van de challenges of een van de zeg maar, opdrachten die wij kregen om mee te doen was ook om als een soort, schilders door een schildersbeeld te kijken. Loop door je eigen school en dan kijk eens anders naar alle processen wat je allemaal ziet gebeuren in die school. Ga daar eens over in gesprek met die mensen. Dan kom je zelf al een heel eind waarschijnlijk nog verrassende ideeën of vragen of en dat soort zaken. En dan is het allermooiste van die event dat je ineens zit je met een hele club bij elkaar die allemaal die dezelfde drive en dezelfde passie hebben. En dan blijkt dat inderdaad wat er wel eens gezegd wordt, delen is vermenigvuldig of... wat ze bij het voetballen ook zeggen, als je een elftal hebt, dat is meer als 11 individuele spelers. Dan gaat het ineens crescendo. En dat gevoel wat je dan krijgt en wat dat op gaat leveren in die dagen, dat is wel de belangrijkste reden, denk ik, die je moet hebben om mee te doen. Ja, mooi gezegd. Dus je zegt inderdaad van kijk met een andere bril naar je eigen school, zeg maar. En je zegt eigenlijk ook van over het voetbal elftal meer weten dan, met elkaar weten we meer dan één, zeg je eigenlijk. Ja, 11 individuele spelers, dan heb je nog geen elftal. Maar als je natuurlijk een team hebt, en dat gevoel krijg je heel erg op die Google Teacher Academy. Dat je met een team van gelijkgestemden zit en dan ineens blijkt dat er zonder delen veel meer is. Oké, dankjewel. En Arco, als ik jou zou vragen, Arco, weet je wat, dat zou echt, hè? Waarom moeten mensen meedoen? Ja, naast gewoon heel wat het heel praktisch oplevert, vind ik het ook heel waardevol dat je ook eigenlijk door de Google bril als het ware leert kijken. En de Google bril, dat is een heel innovatieve manier van kijken. Dat zien we natuurlijk ook in de producten die zij beschikbaar stellen. Maar bij die tools, waar de tools zeg maar stoppen, daar begint het onderwijs pas. En wat je op die Google Teacher Academy leert, is om op dezelfde manier ook naar je onderwijs te kijken zoals Google dat doet. Bijvoorbeeld 10x moet ik zeggen. Dus denk 10 keer. Probeer al eens misschien. Je valt even weg. Maar vervolgens doe je daar. Ja. Je valt even weg, Arco. Laat ik de vraag even doorspelen naar. Nou, Jan-Jaap bijvoorbeeld. Ja. Wat vond jij, hè? Wat is jouw grootste argument? Waarom moeten mensen meedoen? Nou, ik denk als je echt verandering wil, dan moet je groot denken. En we denken vaak heel erg door de vier muren van onze school. Maar we moeten veel verder denken. Waar moet het onderwijs naartoe? Wat is jouw grootste uitdaging? En hoe zou het zijn als we die met elkaar zouden kunnen oplossen? En wat Arco natuurlijk al heel goed zegt, is 10x denken. Niet denken van, alleen maar wat geldt voor mijn eigen wereldje. Nee, wat geldt gewoon voor de hele wereld. Nou sterker nog, wat geldt voor de hele al. Wij zeggen wel eens gekscherend tijdens de training. Stel, je moet een school op de maan bouwen.
hoe zou die er dan uitzien? En als je op zo'n manier gaat kijken naar je onderwijs, dan... Okay. Groot denken. Willem, jij zei het eigenlijk al kort, maar toen brak ik eigenlijk af, Willem. Sorry. Ja. Maar ik heb ook een vraag van Margo. En Margo zegt ook van, ik zou mee willen doen om de docenten die ik begeleid in de professionaliseringstrajecten de nieuwe ontwikkelingen te kunnen laten ervaren en delen. Is dat ook iets waarom ze mee zou moeten doen? Uiteindelijk wel, want je ontkomt er niet aan dat je op een gegeven moment toch terechtkomt op de mogelijkheden die Google biedt, met name in het samenwerken. Al die tools die je tot je beschikking krijgt, of die al tot je beschikking staan in feite, om op een goede manier het onderwijs zoals je dat wil inrichten en samen wil vormgeven, met een nadruk op samen, hè, want daarin zijn die producten natuurlijk excellent, om dat zo efficiënt en zo leuk mogelijk te doen. Hè? Want vergeet ook niet de lol die je kunt beleven aan het samenwerken, aan een document, nou, noem de dingen maar op. De vorige spreker zei van denk groot, dat is wel heel leuk, want tijdens de tweedaagse, zoals we die hadden, het ene al moest wij echt heel groot denken, of zelfs verder. Maar op het volgende moment... dat weer heel erg teruggebracht tot een klein detail, of vanuit daaruit weer te borduren. Dus ook de details komen absoluut aan bod. En daarmee samen aan het product. Ja, dat is mooi inderdaad. Ja, het is wel interessant inderdaad wat jullie zeggen, voor onze luisteraars en kijkers, dat we hebben het over een 2 dagen, zeg maar. En jullie vertellen al een beetje wat wij gedaan hebben, dat is natuurlijk super. Het is natuurlijk wel zo dat we nu 3 dagen hebben, dus dat is een dag extra. Ja. En de opzet ook wel weer iets anders van aard is. De naam is trouwens ook niet meer Google Teacher Academy, maar het is tegenwoordig ook Google Certified Innovator. Hè. Dus het is ook net een iets andere insteek, iets andere invulling. Maar dank inderdaad voor jullie inbreng. En Margo, typ maar gerust als je zegt van dit is een antwoord op mijn vraag of nog niet helemaal. Kijk ik eventjes verder wat Stijn bijvoorbeeld zegt. Stijn vraagt hier. Ik wil graag erachter komen waar ik als eerste het beste de focus op kan leggen binnen de stichting. Als het gaat om ICT-vaardigheden, inzet van G Suite, professionalisering, de rol van ouders. Oké, iemand? Wie wil daar antwoord op geven? En dan kijk ik even naar de mede-panelist. Moeilijke vraag. Sorry Frank, kun je de vraag nog een keer herhalen? Hij staat ook in de chat, hè? Stijn geeft hem jezelf aan. Stijn is te zoeken waar hij de focus op legt. Nou, Stijn, als ik dan een beetje antwoord geef, is denk ik dat de kern is van deze 3-daagse. Omdat je dan met mede docenten van het land, vanuit verschillende lagen, juist daarover in gesprek hebt met elkaar. Gaat brainstormen over, oké, wat is jouw probleem? Wat is de vraag? En achter de vragen wellicht. Mensen hebben daar bepaalde ideeën bij. En ik denk dat juist die 3 dagen met gelijkgestemden, vind ik ook zo zwaar klinken, maar wel met mensen die een beetje op jouw level zitten. Ja, toevallig gelijkgestemde. Jasper typte nu net. Ja. Ik heb het woord nog net in mijn mond gelegd. Maar ik denk, Stijn, dat je dat wel helpt, hoor, tijdens die 3-daagse. En belangrijk ook, en ik zal er dadelijk ook op inzoomen, ook als je kijkt naar die uitdaging die we allemaal hebben, het gaat niet zozeer om het meteen nu al weten en het voordragen van oplossingen, als wel op zoek gaan naar die challenge. En aan de slag gaan met die oplossing, inderdaad. Ivo, welkom. Ivo Maliepaard, bovenstels ICT'er bij Opogo. Hij is geen docent, maar ICT'er, veel Windows, Microsoft, Office kennis. Daar heb ik niks meer aan, want de stichting stapt volledig over. Nou, dat is interessant, want misschien is dat wel een misopvatting, of niet? Zou ik die aan, wie wil de antwoord op geven? Nou, natuurlijk is dat een misopvatting. Ik denk dat het niet zo meer zo belangrijk is van welke tools je gebruikt. Het gaat er meer in hoe je de tools gebruikt. En ik denk dat alle ICT-vaardigheid die je daarbij kunt gebruiken, of die je hebt, dat die altijd te pas komt. Dus ik denk dat gewoon heel belangrijk is. Maar we moeten wel loskomen van het denken in ICT-structuren. Het moet er gaan over onderwijs. Oké, nou eens. Iemand anders die wil reageren? Op zich is het wel een interessante stelling, of stelling is niet echt een stelling, maar dat je niks zou hebben aan alle kennis die je hebt van Office 365, om dan deel te nemen? Misschien Marcel of David of iemand anders? Maar ik denk dat je vooral je kennis moet gebruiken om technologie op een zinvolle manier in te zetten en aan te bieden aan leerkrachten. En ik heb er voor mezelf voor gezorgd dat ik heb tijd gecreëerd voor mezelf door oplossingen te kiezen die ervoor zorgen dat ik minder
technische beslommeringen had, waardoor ik meer kon bezig zijn met leerkrachten en leerlingen zelf, om pedagogische projecten uit te werken. Dus je moet ervoor zorgen dat je tools aansluiten op je visie en ervoor zorgen dat je dus tijd voor jezelf creëert, vind ik, om leerkrachten daarin mee te helpen. Ja. Helder. Ik hoor Willem volgens mij. Wat Jan Jaap zegt, misschien ook nog een aanvulling. Het gaat om het onderwijs. En dat, ik heb wel eens gezegd bij ons op school, het zou goed zijn als iedereen van in alle geledingen, dus van de conciërge tot en met de directeur, gewoon minimaal 1 of 2 keer per jaar dus voor de klas gaat staan. En die klassendynamiek gaat voelen. En ik denk dat je dan ook beter kan inschatten van wat voor soort technische kennis heb je dan, waar heb je dan wat aan? Dat is wat David denk ik ook weer zegt. Ja, oké. Dankjewel. Wendy, can we go to the next slide? Please. Okay. Ik vind de laatste vraag die ik in de chat binnen zie komen ook aardig. Oké, okay. Ja, die vraag over van Jasper bedoel je nu, hè? Ja, is er een follow-up enzovoort. Alleen Wendy, je kraakt een klein beetje. Je valt een klein beetje weg, tenminste bij mij. Ik weet niet of dat bij de rest is, heel even nu, maar... Al het aanvullen wat Jasper aangeeft... is dat hij nieuwsgierig is wat er na de driedaagse van je verwacht wordt. En het goede vraag, Jasper. Na de driedaagse wordt eigenlijk nog heel veel van je verwacht. Want na de driedaagse beginnen we eigenlijk pas. Waar je dus met je coach en je team verder gaat werken aan het plan wat je samen hebt gecreëerd tijdens die driedaagse bijeenkomst. En het traject duurt zo op die manier ongeveer een jaar. En uit onze ervaring was het zo dat we ongeveer 1 keer per maand, via een hangout, of als we tijd hadden, gewoon face-to-face bij elkaar kwamen. Ja, precies. Ja, precies. Dankjewel, Jan. Ja. Ik ga het ook even verder, als je het goed vindt, naar de volgende dia. Ik hoor mezelf nu ook echo, trouwens. Oké, want als we kijken naar de volgende slide, Wendy... Oh, she is already. Ja, oké. Zo, wat ga jij doen inderdaad? Er zijn een aantal dingen. Jullie hebben al een beetje gehoord wat er van jullie verwacht wordt. Maar, en ook zie je een klein beetje de invulling van de 3 dagen. Dus een deel antwoord van de vraag van Jasper. Maar inderdaad, je bent door een bepaalde bril naar je school aan het kijken. Of je bent wel ergens bezig met een bepaald project of een uitdaging. En het is juist die 3 dagen zo fijn dat je daarover kan sparren en kan worstelen. En over kan gaan brainstormen met, nou ja. Gelijke stemmen, zoals iemand net al zei in de chat. En daarna staat er ook van, het is niet klaar. Je blijft je ontwikkelen, je blijft jezelf leren en laat jezelf inspireren door anderen. En er staat ook, je krijgt begeleiding van andere innovators. Nou ja, kijk, je bent niet alleen. En dat is wat Marcel straks zei, weet je wel. We hebben een heel voetbalelftal. En die bestond nu nog maar uit 36 mensen. En we hopen dat die dadelijk verdubbeld is, als het ware. Dus wat dat betreft, genoeg wat we gaan doen. Oké, Wendy? Can you go to the next slide, please? Yes. Oké, wat we hier zien ook, en al trouwens hebben we genoeg wat we gaan doen, en ik hoor iemand al lachen, volgens mij was dat Willem. Het is wel zo, en ik zat inderdaad zelf bij de groep van Willem, ik was wel helemaal buiten adem. Het ging wel op een tempo dat, nou ja, ik voel mezelf nog rennen, zeg maar. Het gaat wel heel hard. Wat je daar eigenlijk ziet, als je kijkt van oké, ik twijfel nog of wat levert hem allemaal op. Nou, je krijgt een fantastische badge. En waarschijnlijk heb je al je Certified Level Educator Level 1 gehaald. Dan heb je ook die badge die je nu hebt. Dan krijg je ook eentje vanuit het innovatorschap. Dus je hebt je level 1, je hebt je level 2. Je kan ook gecertificeerd trainer zijn. Maar je krijgt nu je badge na deze 3 dagen en naar dus dat project. En we werken met elkaar een jaar langer samen. Krijg je in ieder geval die badge. Je ziet er ook vermeldingen in de Google for Education gids. En ik denk dat Jan Jaap, or otherwise Wendy, wil put in de link voor de Google for Education guide. Dus dat is eigenlijk een soort van gids waarin je komt met je naam, een foto van jezelf. En je kunt ons ook vinden overigens. Dus bij wijze van spreken, als je daar Frank Reines in typt of je zoekt de regio Noord-Brabant, dan krijg je mij. Of als je zoekt regio Zeeland, krijg je Arco. En zoek je bijvoorbeeld de regio Horen, dan plopt... Marcel op en zoek je regio België, dan David. Dus het is wel handig, want zo kun je wel een beetje zien van in welke regio ik zit, zitten de mensen in mijn buurt. En dan kunnen scholen jou ook makkelijker vinden en benaderen. Nou, verder zie je daarmee, ik ga niet alles zo langslopen.
die onderste nog wel interessant. Al onze projecten die we gaan starten met elkaar, die zullen eigenlijk in een online platform van Google terechtkomen. En daar zie je ook heel veel bestaande projecten. Ik bedoel, wij praten nu over het Certified Innovator Program van deze 2018 versie. Het was 4 jaar geleden in Nederland, maar het is niet zo dat 4 jaar geleden er een event was. Want bijvoorbeeld Arco, die is zelf van, die heeft het zelf gedaan in de UK. Hè? Dus in Engeland. Ja. Dus elk jaar is er... Sorry? Zeg maar. Dat was wel de eerste in Europa inderdaad toen, 2010. Ja, zijn we gestart in Europa, ja. En als je kijkt, ja. En dan kom ik dadelijk ook verder. Dat is elk jaar wel ergens in een land de mogelijkheid om Certified Innovator te worden. Overigens dit jaar ook, hè. Je zag al bij het aanmelden Amsterdam, we staan bovenaan het rijtje van dit jaar. Maar het is ook in Spanje en Mexico, dus het is op meerdere plekken. Maar goed, alle projecten die we allemaal doen, wereldwijd, worden gedeeld. Oké, Wendy, can we go to the next slide, please? Ondertussen kijk ik eventjes terwijl, want er komen allemaal vragen binnen, van Davy ook. Die wil graag bespreken hoe het G Suite-platform meer kunnen personaliseren. Oké, dat is ook interessant. En hij zegt, we hebben vaker nog een extra tweede betalende platform nodig. Ja, ja, ja. Ik zie uitdagingen daar. Oké, dankjewel. Nou ja, Wendy is al doorgegaan, zoals jullie zien. Wat ik net vertelde, dat zijn gewoon linkjes, websites, wordt gedeeld met jullie, kun je zien wat andere landen gedaan hebben. Oké, Wendy, next slide please. Dat is wel handig, hè, zo'n assistent. Hij was helemaal uit Amerika. Ja, ja, ja. Oké, ja, hoe doe je mee? Next slide please, Wendy. Then we can show further, because, ja, kijk, jullie hebben dit eigenlijk al wel een beetje gezien, dus hoe doe je mee? Je ziet daar, wat je nu ziet, is eigenlijk de data, en ik denk die vrijdag 6 april voor jullie wel een dingetje is, want dat is de sluitingsdatum, dus dan moeten we wel alle aanmeldformulieren binnen hebben. En we zullen zo snel mogelijk, zoals je daar ziet, in de week 16 april bekendmaken van, ja, weet je wel, jij bent het geworden, het klopt helemaal, en ja, dan ga je eigenlijk al beginnen, want zoals je dan ziet, in die tussenliggende periodes, dus 16 april en 30 mei. Dus je komt in een groep, zoals je net hoorde vertellen dat Marcel en ik zaten in de groep van Willem. Je zult dadelijk ingedeeld worden met andere innovatoren en je krijgt een coach toegewezen. En dan ga je elkaar al ontmoeten via een hangout sessie. Je gaat misschien al een beetje kennis maken, je deelt de eerste plannen. Of je smeet de eerste plannen, wat kun je allemaal gaan doen daar. Nou, dat is aan jullie. En dan zie je daar eigenlijk die 30 mei, 31 mei en 1 juni. Dat zijn 3 hele intensieve dagen. Dan ben je dus gewoon op het hoofdkantoor van Google. En dan ben je dus niet aanwezig op school of waar dan ook. Je bent gewoon daar. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. En als je het lastig vindt, misschien met slaapplekken of zo. Er zal ook nog een aanbod komen van, we zullen proberen te regelen rondom korting met een hotel of zo, als je dat nodig hebt. En dan zie je daar inderdaad die vraag van Jasper, geloof ik, is het alleen maar die 3 dagen, is het meer? Nou, daar zie je het eigenlijk al, wat Jan-Jaap zei ook net. In november is een halfjaarlijks virtuele meetup, een soort van check-in, stand van zaken. Het zal misschien ook vaker zijn tussendoor. Dat ligt aan je project, dat ligt aan jouw coach. Dat is niet te voorspellen. En juni 2019, dus echt feitelijk 1 jaar later. Ja, dan kom maar op, laat maar zien. En hoe gaaf zou het zijn als jouw uitdaging dan gewoon getackled is, of dat het je gelukt is om verder vorm te geven of zo. Maar daar vraag ik ook even nu aan iemand anders. Aan de bestaande innovators. Kunnen jullie iets vertellen over, nou ja, je hebt die 2 dagen destijds gehad en daarna? Wie? Mag ik het woord geven? Ja, dat is een lastige vraag, hè? Nou, dan ik maar even als mentor. Ja. Want we zitten een beetje op de achterkant, maar zeker na afloop zorgt ervoor dat je toch een stok achter de deur voelt. En je houdt regelmatig contact met de groep waarin je meedeed en de mentor in een online omgeving. Ook halfproducten gedeeld worden met elkaar. En ook door te kijken naar wat anderen inmiddels wel gedaan hebben, zul je toch opnieuw gestimuleerd worden om met je ideeën. Dus denk niet dat het na die 3 dagen in Amsterdam is afgelopen. Eigenlijk begint het dan pas. Ja. Ja, helder, dankjewel.
Ik denk dat het misschien ook nog ter aanvulling, als je een challenge neerlegt, dan ligt de lat per definitie natuurlijk ontzettend hoog. Hè? Wij noemden dat in de tijd de moonshot. Dus ja, probeer maar die lat zo hoog mogelijk te leggen. Dat is een van de principes van Google ook. Daarmee kom je in ieder geval verder. Als wanneer je meteen al een haalbare doelen denkt. En de kunst is vervolgens om in kleine stapjes naar dat doel toe te werken. Dus de tijd na die driedaagse, dat zijn de kleine stapjes die je dan gaat maken. Oké, okay. Ja, goede aanvulling. En dan moet je misschien even duiken, even die stapjes voor de driedaagse, zeg maar. Hè? Dus next slide please, Wendy. Can you click? Zo, dan krijg je een soort van het stappenplan te zien. Maar jullie hebben dit eigenlijk al waarschijnlijk gezien, denk ik, toen jullie bezig waren met het aanmeldformulier, dat je dus gecertificeerd docent level 1 moet hebben. Links-rechts hebben we wat vragen er ook over gekregen. En als je daar nog vragen over hebt, dan zullen we nu misschien kunnen meenemen of tips kunnen krijgen ook. Maar ja, het is dus wel een vereiste. Dat was 4 jaar geleden nog niet. Gewoon simpelweg, het was er toen nog niet. Nu is het er wel. En ja, en daar... dat moet je even doen. Dat is een stukje investeren nu vooraf, want dat is een vereiste. En dan zie je ook de innovatievideo, daar zullen we daar ook even op inzoomen. Maar ook volgende week hebben we er dus meer tijd voor. Je zult een video moeten maken, ja. Ja. En dan het aanmeldformulier. Je mag, dat is zo leuk. Ja, nee, dat is waar. Het is geweldig. We komen daar ook op de video ook door. Maar ja, als je ziet de volgende dia. Next slide, please, Wendy. Zijn er nu al mensen die nu al gecertificeerd zijn? Gewoon een vraag eventjes aan de luisteraars. Lukt het verder? Heb je er vragen bij? Heb je tips misschien voor anderen om het te doen? Dat is misschien wel interessant, hè? Ah, kijk, oké. Okay. Oh, goede vraag. Jasper vraagt hier, ik ben level 2, ik heb dat in september 2015 gedaan. Ik ga ervan uit dat dat dus opnieuw moet worden. Ben je level 1 gecertificeerd? Nou. Oké. Ik krijg hier in één keer alle vragen zo erbij. En sommigen zeggen level 2, sommigen zeggen level 1. Niet gecertificeerd. Oké. Het komt binnen. Dank jullie wel allemaal. Het is in principe 48 maanden geldig. Dus die vraag van, van Jasper, dat is geen probleem. Ik zie daar sommigen nog niet, helaas. Is er iemand die het onlangs gedaan heeft, zeg maar de afgelopen 2-3 weken of zo? Heb je het gedaan? En heb je een tip voor iemand? Ik zie bijvoorbeeld Ivo heeft het nog niet gedaan. Zijn level 1. Stefan is er ook nog niet aan toegekomen. Is er iemand een tip? Denk er even over na. Marco ook. Terwijl ik zal hier ondertussen verder gaan. En als je vraagt, ik heb wel een tip om jezelf voor te bereiden erop. Dan voel je vrij om die in de chat neer te zetten. Ik zie Shirley al bijvoorbeeld 2 maanden geleden, dus dat is vrij recent. Dus zit er nog vers in het geheugen. In Nederlandstalig december. Nou, misschien is het aardig als Shirley meldt hoe lang ze erover gedaan heeft. Goeie vraag. Dus van erg veel dus tempo houden. Maar goed, voor het examen hebben we natuurlijk vastgetelde tijd. Hè? Ik bedoel, als je op de button klikt van ik ga nu het examen doen, dan heb je maar 2,5 uur de tijd. Maar Shirley, kost het jou veel tijd... om jezelf voor te bereiden voor het level 1? Ja, precies. Nog 5 minuten over. Nou, dat was ruim binnen de tijd. Maar heb je er lang over moeten doen om jezelf zo vaardig te krijgen? Dan viel het wel mee. Dat is een vraag. En geldt ook misschien voor de rest. Ja. Wendy, can you go to the next slide, please? Terwijl jullie ondertussen misschien even in de chat wat reageren. Oké. Ja. Deze hebben we eigenlijk al een beetje nu, denk ik, aan de zijkant in de chat al gehad. Ik zie bijvoorbeeld hier Stijn, die zegt 2 weken geleden. Een hele goede tip is zorg voor goede voorwaarden. Dus je wifi moet goed zijn. Ja, dat is wel handig. Rustige omgeving ook. Nee, ik was ervaren, zegt Shirley. Oké, Jan-Jaap geeft een tip. Dat is inderdaad wel waar. Als je het nog moet doen, het kan 24 uur duren. Het kan, hè. Dus als je zegt, ik ga nu mezelf blokken en ik heb tijd gekregen van mijn directeur of van mijn thuis, van mijn man of mijn vrouw. Ik ga het nu eventjes doen. Dat is een lastige, want op het moment dat je je aanmeldt, dan moet het even gecheckt worden. En dan krijg je dus een berichtje, het kan 24 uur duren. Ja, dan zit je even uit je neus te eten. Dat is niet helemaal handig. Dus je kunt jezelf alvast aanmelden en op een later moment, als je die bevestigingsmail krijgt dat, dat het mag, dan pas jezelf echt die tijd geven. Goeie aanvulling van Jan-Jaap. Shirley zegt, begin eens wat pittig. Oké, Wendy, next slide please.
Ja. Ja, wat je hier ziet, en nou, ongetwijfeld heb je die al yes, ik lees klassikaal. Waar lees je dat, Steven? Oké. Ja, Rob geeft daar wat opmerkingen. Ja, ik ben ondertussen de chat even het lezen. Maar als je kijkt naar de presentatie, sorry daarvoor. Google heeft natuurlijk op zijn website van Certified Innovator, waar je ook kan aanmelden, ook die oefenmateriaal klaarstaan. Is er iemand, Marcel, David, Arco, Willem, Jan-Jaap, die daar iets over wil vertellen? Over het materiaal? Over het oefenen? Jan-Jaap misschien? Ja, nou, het oefenen raden we wel even aan. Puur alleen om door te krijgen wat ze graag van je willen horen. Ja, dat is natuurlijk wel gebaseerd op een Amerikaanse leek. Dus hou daar een beetje rekening mee. En je mag ook gerust tijdens het examen wat vragen links of rechts opzoeken. Dus daar moet je niet een te groot punt van maken. Maar vooral opletten op wat is Google Style en wat willen ze graag horen. Oké, okay. Iemand anders nog of... Duidelijk. Mijn ervaring, Frank, is dat de grote lijn al wel duidelijk was, omdat we toen Google Apps Verification al gebruikten. Nu is dat G Suite Verification. Dus de grote lijn die ken je al en hier en daar kon je nog wat invullen. En die grote lijn werd er ook wel duidelijker door. Dus ja, eigenlijk was het vooral van, zo zat het ook weer. Oh ja, dat zat ook weer zo. Oh, dat kan ik eigenlijk wel eens een keer combineren of daarvoor gebruiken. Op die manier er doorheen. Er waren ook wat onderdelen die waren wat minder bekend. Daar leer je ook gelijk even de voordelen van kennen. Dus als je G Suite for Education al gebruikt, ja, dan kan je ook heel snel grote stappen maken. Oké. En als je het niet gebruikt, dan raden we sowieso aan om bij collega's te raden te gaan of misschien nog daar wel een stukje scholing voor te nemen of inderdaad op die website van Google zelf jezelf voor te bereiden. Ondertussen zitten mensen wel mooi te reageren. En een andere vraag, die gaan we dadelijk zeker behandelen. Wendy, can you go to the next slide, please? Want dit is ook wel een dingetje. Als jij het nog niet gedaan hebt en je moet het examen nog afnemen, Google zal jullie, er is een lijst van mensen die zich nu hebben aangemeld voor deze webinar en we kunnen zien wie er nu zijn, je zal sowieso een voucher krijgen voor een soort van tegoedbon. En als je zegt van ja, ik heb net level 1 gehaald, nou dan kun je hem ook krijgen voor level 2 als het ware. Dus je kunt ook zo doorgaan en dan op kosten van Google. Oké, Wendy? We've got that Oprah feeling. So next slide, please. We also discussed this one. So, yeah. Oké, die hebben we net gehad. Ja, het aanmeldformulier. De link zal gedeeld worden eigenlijk in de chat, als je het nog niet gevonden had. En voel je dus ook nog steeds vrij om die link te delen met andere collega's of andere mensen die je nog misschien over de streep moet trekken van, hey, doe mee, of zullen we samen doen, of misschien een collega van een ander bestuur. En deel die link, weet je, voel je vooral vrij. Ik bedoel, ja, hoe meer ziel, hoe meer vreugd. Dat is natuurlijk het motto ook wat Marcel zei in het begin. Het wordt al volop gedeeld inderdaad, ja. En tips worden al gedeeld via de chat, zie ik. Super. Wendy, can you go to the next slide, please? Want je hebt je misschien afgevraagd van, we hebben twee documenten. Misschien heb je ook dit korte formulier bekeken en ook het grote aanmeldformulier. En we kregen ook vraag van, wat zijn dan de verschillen? Nou, het belangrijkste verschil is wat je moet realiseren, is dat het aanmeldformulier, het live aanmeldformulier, ja, dat slaat in principe niks op. En als je dan misschien te weinig tijd hebt of je komt er niet helemaal uit, dan is het handig om dat korte formulier te gebruiken om voor jezelf een soort van concept. Neem daar rustig de tijd voor en dan kun je dat later makkelijker in één keer live gaan aanmelden. Ja, het zijn een hoop vragen die je moet gaan beantwoorden. En we zijn even benieuwd voor jullie die al bezig zijn nu, of voor anderen die nog aan de slag moeten. Zitten er vragen bij waar je moeite mee hebt, waar je nu tips van uit de panel wil hebben? Dan laat het even weten in deze chat nu. En zo weet ik bijvoorbeeld de vraag van Stijn, die vraagt heel concreet van, goh, heeft er iemand nog tips of ideeën voor de innovatievideo? Nou, dan kijken we als eerste even naar de panel. De video. Wie heeft er een tip voor Stijn? Ik zag al Marcel natuurlijk. Is het Marcel? Ja, ik zit al in de chat. Ja, Marcel zegt inderdaad, Stijn, maak het persoonlijk. Kun je het toelichten, Marcel? Misschien? Dat de rest het ook makkelijk meekrijgt?
Nou ja, ik denk dat, dat het vooral goed werkt als je vanuit je passie je video maakt. Dus vertel wat je bezighoudt, vertel waar je dromen, waar je inspiratie ligt. En wat je wil proberen te bereiken. En ja, de oplossing hoeft er volgens mij niet per se in. Daar zitten we voor bij elkaar. En dat is nu ook een continu proces om dat verder te ontwikkelen. Mm. Maar ja, ik zou zeggen, ga niet heel veel energie steken in het maken van een geweldige animatie. Dat kost alleen maar heel veel tijd. En er zit jouw persoonlijke verhaal zit daar natuurlijk. Dan mis je dan. Oké, dankjewel. En David, als we naar jou kijken. Je hebt ook een filmpje gemaakt destijds. Video hoeft niet louter beeld te zijn. Ik heb een cartoon gebouwd, of gemaakt eigenlijk. Omdat ik zelf niet zo... mezelf niet zo graag in beeld zag. Dus ik heb een cartoon gebouwd en daar een heel verhaal rond gebouwd. Met ook mijn eigen visie in verwerkt. Maar zonder eigenlijk echt videobeelden te gebruiken. Oké, en Jan-Jaap, jouw filmpje? Kun je daar iets over vertellen? Dat was voor mij heel persoonlijk. Maar wel met een duidelijke boodschap. Mij ging het dan vooral om hoe kunnen we ervoor zorgen dat alle kinderen met elkaar naar school kunnen. En ik denk dat het vooral belangrijk is dat het origineel is, maar het hoeft geen Hollywood-productie te worden. Ah, dat is, dat is een mooie. Origineel, geen Hollywood, Stijn en de rest daar. En ik vond het ook wel leuk wat David zei, want ik heb een cartoon gemaakt. Dus sommigen zitten moet ik een animatie maken? Of, nou, cartoon is natuurlijk ook wel creatief. En ik vind het ook leuk om inderdaad Arco even te horen en Willem, want zij zijn degene die destijds ontzettend veel filmpjes bekeken hebben. Dus een van jullie twee, of allebei, Willem, zeker. Arco? Ja, zeker. Oh, Arco. Wie gaan we doen? Arco eerst dan, Arco. Gelijk nog even een praktische tip. Wanneer je in een Google-presentatie gewoon je slides inricht en je neemt dat vervolgens op, dan heb je dus al een filmpje. Ik zat namelijk zelf ook met een beetje hetzelfde probleem als David, dat ik zoiets had van mezelf niet te veel in beeld. Dus ik heb het zelf op diezelfde manier gedaan. En wat ik ga zien is dat ik ben gaan nadenken om noten combineren dat je eigenlijk een soort Google Classroom krijgt of niet. En ik zal het linkje wel eventjes ook in de chat zetten, zodat je misschien wat inspiratie door kan opdoen. Het is wel van 8 jaar geleden, dus daar moet je wel even erheen kijken. Ja, oké, maar toch leuk. Misschien is het nog steeds actueel en nog steeds hot. Ja, je weet maar nooit, hè. Willem, je hebt er ontzettend veel bekeken. Ja, best lastig, want je moet al die filmpjes beoordelen. Jan-Jaap die zei van, zorg ervoor dat je origineel bent. Dat is heel lastig, want je ziet niet filmpjes van een ander. Dus wat is origineel? Belangrijk is dat je authentiek bent. Hè? En authentiek is iets anders dan origineel, voor mijn gevoel. Ik heb vooral gekeken naar de persoon die de camera vasthield, of de persoon die in beeld kwam. En wat die persoon te vertellen had. Die boodschap is in feite veel belangrijker dan de toeters en bellen die je er wellicht bij verzint. Alhoewel, originaliteit en creativiteit is natuurlijk altijd leuk om te zien. En uiteraard wordt dat meegewogen. Dus een hele saaie opsomming van je cv, nee, dat gaat niet werken. Oké. Nou, ik kijk ondertussen even naar de chat, zeg maar. Dank jullie wel trouwens voor jullie inbreng. Maar of Stijn daar iets aan heeft, misschien ook anderen ook. Ik zie trouwens ook een vraag van Shirley. In Nederlands of Engels, vraagt ze. Ja, dat lijkt me geen probleem. Kan allebei. En Margo vraagt, waar hebben jullie de films dan geplaatst? Oké, dat is wel een ding. Ja. Het moet natuurlijk wel publiekelijk toegankelijk zijn. Om niks te verklappen verder, maar we kregen al een aanmelding. En iemand stuurde zijn of haar filmpje op. En die stuurde gewoon als link bij www.youtube.com. Dat gaan we dan niet worden. Wat moeten we daarbij, zeg maar? Dus YouTube is wel natuurlijk waar we zeggen van, daar willen we het eigenlijk liefst op hebben. Maar het belangrijkste is dat het in ieder geval openbaar is dat we het kunnen bekijken. En inderdaad, ik zie allemaal tips voorbij komen. Hoe maak je het? Dat soort dingen. Goed, man. Oké, Wendy, can you go to the next slide? We're almost there. We zijn bijna klaar, jongens, trouwens. When we discuss this one, so next slide, please. Also, that one we have discussed, so 26. Yeah, okay.
Ik weet, en jullie kunnen mij ook vertellen, van veel mensen zijn ermee bezig. Ze worstelen met het behalen van het level 1 certificaat nog van Educator. Er zijn mensen, collega's in het land, die zitten met het filmpje een beetje te worstelen. Voel je fijn om hier eventjes nu je vraag te posten nu, zeg maar. Als je nog meer vragen hierover hebt. We zijn ook benieuwd, hoe ver ben je? Wanneer denk je dat je het kan inleveren? Ga je die 6 april halen? Ik hoop het wel. Even kijken ondertussen hoor. Ik ga even helemaal naar boven in de chat. Sommigen zijn namelijk heel stil. Er wordt best wel gechat, maar even kijken of we iedereen wel een beetje zo hebben gehad. Of ik geen vragen heb overgeslagen. Samuel bijvoorbeeld, ik weet niet of die later nog gezien hebben. En Dirk. In het begin zeiden ze even hoi, maar ik weet niet of ze er nog zijn. Shirley heb ik een paar keer voorbij zien komen. Joost, ben je er ook nog? Heb je nog vragen? Laat het even weten. Nu is de kans, hè. Stijn hebben we al een beetje gehad. Lennart hetzelfde bijvoorbeeld. Lukt het allemaal? Heb je nu vragen? Wil je nog iets weten? Oké, Margot hebben we een beetje gehad. Scroll even ondertussen naar onder. En... Het is wel grappig trouwens, dat terwijl wij bezig waren, hebben jullie behoorlijk doorgechat. Dus dat is wel super. Nou, echt wel, ja. Ja, moet je eens kijken. Oké, ik ga weer verder. Ik zie al een tip van Screencastify als extension op te nemen. Maar weet je, het kan ook nog steeds gewoon met een Windows tool of een iPad tool. Hè? Jongens, daar gaat het niet om, hè. Windows van? Wat zeg je? Windows. Nou, dat kan. Oké, hoe lang moet het filmpje zijn? Oké, als jullie, dat is op zich, 90 seconden, klopt Marcel. En dat is wel een verschil ten opzichte van een paar jaar geleden. En dat heeft te maken met de nieuwe opzet. Dus nu moet je vooral ook jouw uitdaging uiteenzetten. En wat Willem net heel erg zei, is je hebt nu, doordat het nu 30 seconden langer is. Ik bedoel, wij moesten een filmpje van 1 minuut. Nu heb je een filmpje van 1,5 minuut. Heb je eigenlijk 30 seconden de tijd extra om bezig te zijn met jouw challenge. Maar ook 30 seconden extra om vooral jezelf dus te promoten. Hè? Lekker shinen. Want de kracht van een innovator is ook de mensen vervolgens mee kunnen nemen. Dus het is wel belangrijk dat je... Alleen, je moet wel iemand zijn die je mensen kan enthousiasmeren en bevlogen bent en vol passie. Dat hoorde ik net ook een paar keer zeggen. Moeten de 10 onderdelen die ik in een koffer wil stoppen, vraagt Stijn, echt zijn? Of mag ik daar ook aan Google denken? Dat is een leuke vraag. Ze moeten echt zijn, Stijn. Voor echte dingen. Of denk jij aan dingen die er nog niet zijn? Nou, laat het ons weten in de chat. Je mag allemaal reageren. Wendy is ondertussen verder gegaan, inderdaad, bij de vragenronde. Op zich gingen we daar snel doorheen. Wil iemand van het medepanel, is er nog iets wat jullie zeggen van, nou jongens, dit wil ik nog delen met de mensen, om ze nog over die streep te halen, of om ze nog verder te helpen, of wie wil nog iets zeggen? Voel je vrij. Pak je moment. Doe het nu. Ja, ik zou zeggen, laat de kans niet voorbij gaan. Dat zou ik willen. Oké. Ja, op zich is het ook natuurlijk 4 jaar geleden. Dus ja, we weten niet wanneer het weer de volgende keer is. Precies. Echt de moeite waard. Dus... David nog? Arco? Willem? Nou, ik heb een mooi bewijs. Ik heb met elk van jullie nog altijd contact na 4 jaar van het België. Kijk, mooi. Ja, dat is wel waar. Een mooiere verbinding kon er eigenlijk niet plaatsvinden. Dat klopt, David. En het mooie is eigenlijk nog eens een keer dat wij zaten eigenlijk niet allemaal bij elkaar in de... In een groep, hè? Nee. Dus dat is eigenlijk ook wel bijzonder. Ja. Muziekjes. Ja, dat is waar. En Arco nog? Je had natuurlijk een andere rol, maar... Op je school of in je scholengroep kan je soms misschien een beetje eenzaam voelen als innovatieveling. Omdat, zeg maar, de oude garde misschien al snel zegt van, oh, maar zo zijn we het niet gewend. Maar dit is je kans om je ook gedragen te weten door een hele groep enthousiastelingen met wie je heel fijn samen kan gaan. Ja, thanks. Willem, nog? Je had hetzelfde rol van Arco natuurlijk. Ik herinner me dat iemand zei van, nou, ik ga proberen te komen, maar ik weet niet of ik toestemming krijg van mijn directeur. En in dat geval heb ik gevraagd, joh, geef mij het e-mailadres van je directeur. En ik ga die man over de meerwaarde deelname aan deze training. En dat werkt. Ja, nee, dat is een hele goede aanvulling inderdaad. Want ik moet zeggen dat... dat herken ik wel. Ik spreek ook wat mensen nu links en rechts... die zeggen ook van ja... het is wel kort dag en ik weet niet of ik het geregeld krijg. Oh, 3 hele dagen. Ja, maar voor de rest is het gratis. En je krijgt er zoveel voor. En het is ook gewoon scholing. En het is vooral inderdaad... een unieke kans om mee te doen. Dus het is goed wat je zegt. Dus als er mensen zijn die twijfelen of die moeite hebben... stuur ze door en wij proberen te helpen... waar we kunnen helpen om mee te overtuigen.
En ik zag trouwens nog iets, hoeveel mensen mogen deelnemen. Een vraag op de valreep van Shirley. Ja, er zit wel een maximum aan. Maar weet je, daar mag geen drempel zijn voor jullie. Gewoon iedereen stimuleren en enthousiasmeren om deel te nemen. Echt waar. En uiteindelijk worden een aantal mensen geselecteerd. Ja, en zijn een maximum om. Het heeft meer te maken dat we gewoon gezegd hebben over 36. Maar dat komt omdat dan de ruimte vol is. En het hartstikke warm is, zeg maar. Ja, als het eigenlijk 25 zijn, zijn het 25. En zijn het er 50, dan moeten we het zo snel mogelijk nog een keer organiseren. En dan moeten we Google daarmee meekrijgen. Ik zie trouwens, en ik krijg heel veel chats natuurlijk, want ik zit op zoveel schermen tegelijk ondertussen. Ik krijg van alle kanten, ik lijk wel zo'n presentator ongeveer, die links in het oortje ding wordt ingefluisterd en probeer rechts naar jullie te luisteren. Maar het filmpje wat je dus gaat maken, jouw 90 seconden video, het liefst op YouTube, maar het platform is niet zo heel erg belangrijk, maar het belangrijkste is, maak het publiekelijk. Zorg dat we het kunnen zien. Ja, en zorg dat die instellingen kloppen dus. En geen www.youtube.com sturen. Oké. Okay. Wat zeg je? Ik wil nog iets toevoegen. Ja, dat mag, want we gaan het afronden. Ja, het gaat er ook om, waarom ben jij een innovator? En wat maakt jou op jouw school iemand waar iemand echt zoiets heeft van wow? Daar zou eigenlijk elk kind bij in de klas moeten, of die leerkracht die heeft het gesnapt. En laat dat ook zien. Hè? Laat ons weten waar jij je blogjes opslaat, welke YouTube-videolijst jij bij wijze van spreken voor jezelf hebt gemaakt, omdat het interessant is. Dus hoe deel jij jouw ervaringen met de buitenwereld? Dat is voor ons ook heel belangrijk om even in mee te kijken. Oké, dankjewel. Nou, dan de volgende dia heeft Wendy al laten zien. We hebben volgende donderdag eigenlijk dezelfde tijd nog een webinar. En nou ja, goed, zijn er collega's die dan nog meer informatie willen? Misschien jullie wel, misschien zijn ze een stukje verder. Voel je vrij, wij zullen er zijn. Stimuleer vooral andere mensen nog deel te nemen. Met elkaar samen te doen. Als je nog problemen hebt, je komt er niet uit. Je kunt contact opnemen met ons of volgende week nog een keer deelnemen aan deze webinar. En ik krijg nog iets in mijn oortje. Ja, als je volgende week er bent, bij wijze van spreken, en je hebt nog niet het volledige aanbodformulier ingevuld, maar je wilt nog even dingen checken met ons, bij wijze van spreken, nou, dan mag. En stel, je hebt dan bijvoorbeeld dat korte formulier, hè, waar we het over hadden, als je die bijvoorbeeld in hebt gevuld wel, dan zou je die met ons kunnen delen, en dan zouden we er volgende week, bij wijze van spreken, mee kunnen helpen nog. Dus dat kan. Oké. Ja, mooi van Arco. Ja, wees niet te bescheiden, je bent inderdaad ver, dat klopt. Ja, ja, zeker weten. Oké, nou, dank allemaal. Ook zeker met die chat. Ik moet zeggen, dat werkt best wel leuk zo, jullie inbreng erbij. Dus we kunnen een beetje jullie vragen beantwoorden. Volgende week zijn we er weer. Het wordt er ook opgenomen trouwens. Het is ook opgenomen, deze webinar. Dus we zullen die ook gewoon delen. En dat betekent dat, nou ja, jouw collega die er niet bij was, deel de link en die kijkt even terug. Dank jullie wel. En, Willem bedankt. Marcel bedankt. David. Arco. Jan-Jaap. Wendy. Dan. Thanks. Thanks, Frank. You're a great host. Thank you, everyone. I hope you apply. I'll do my best. Okay, bye-bye. Allemaal bedankt. Doei. Bye. Bye.